Nou, ik was 9 jaar oud en toen kwam de lift op tv. En mijn moeder en ik keken samen graag films en dingen, dus ze zei, nou, dan gaan we die kijken. Dus ik als kind, oh. En die film was zo heftig en spannend. En vanaf dat moment begon het eigenlijk te trekken. Dat ik denk van, hé, dit zijn wel spannende films. Welkom, kom binnen. Hi, I'm Chucky, and I'm your friend to the end. Heidi ho. We zien hier de Halloween-maskers. We zien Halloween 5, Halloween 4, Halloween 2. Dan hebben we hier een complete Halloween-lamp. Ik denk van, nou, ik vind het wel leuk om er wat mee te doen. Dus dit is de pompoen, het clownsmasker dat jongetje draagt, het postermes. Ik heb hier de kubus van Hellraiser. Nou, en hier heb ik eigenlijk de meeste figuren van. Dus uit de Friday the 13th films, want er zijn ook 12 films van, dus er zijn heel veel figuren van. Ik begin een beetje qua ruimte wat krap te worden. Dus, maar hier ben ik het meeste, dus het mooiste staat allemaal hier. Hoe reageren mensen als ze bij die thuis komen? Nou, wisselend. De ene keer dan zeggen ze, haal die pop uit de woonkamer, anders kom ik er niet in. En de andere vindt het geweldig. En, dus dat levert altijd wel reacties op, dat in ieder geval. Ik vind het smook. Ik vind het een soort Efteling meets horror. En ja, ik vond het prettig bij. Zeker het groen erbij. En ja, ik vind het wel relaxed. Maar ja, dat is heel persoonlijk natuurlijk. En dan heeft de gordijn dicht. Ja, dat doe ik heel veel om de zon een beetje te blokken. Want heel veel figuren die zijn of heel zeldzaam of wat dan ook. En die kan je makkelijker verkleuren. Dus ik bescherm het een beetje door de boel dicht te houden. Wat vies er zo mooi aan? Ja, het is een veilige manier om weet je, doodsbedreigende dingen te bekijken. Het is ergens, denk ik, net zoiets als dat je liefde voelt of woede of angst. Weet je, angst, het is zo'n basisinstinct of gevoel. En dit is een veilige manier om gewoon de meest extreme dingen te kunnen bekijken. En het te overleven, weet je wel. Dus het is de voorliefde en de special effects zijn natuurlijk fantastisch. Zeker de oudere films, daar heb ik veel meer respect voor. Chucky, ik zie hem nou ook op de heftegroen, die had van die egen. Ja. Blauw. Die had ook ik. Ja. Ja, op school noemden ze hem al Chucky. Ik had toen, ik was 13 of zo en die tweede film was eigenlijk net uit op video. En er zit een hele scène met een fabriek in. En ik denk, oh, misschien hebben ze wel, weet je, zo'n doos met een poppen ogen. Want het leek zo echt allemaal. Dat bleek natuurlijk allemaal nep te wezen. Maar ze stuurden, de Universal Studios stuurden een pakketje terug met trading cards, met een klein popje. En een bedankbrief. Dus, en toen kreeg ik de bijnaam Chucky. En ik heb ook die frons hier zo. Dus ja, dus, ik snap dat ze me wel zo noemen. Ja. Ik vind het wel een leuk koosnaampje.